dat Roy dit zal... Ja, dat biedt nog weer. Serieus wat voor hier bij deze euro. Dat is de Roy's specialiteit. Worstjes aan dames aanbieden. Daar is er groot met geworden. En in de tussentijd dat Roy het worstje vastmaakt, wil ik alvast een aantal jullie welkom heten. Dat zijn onze vastelovensvereniging, de Swanty Wonders en vastelovensvereniging CV. De Eik, die staan in de café binnen. Wat geweldig dat je nog ziet, jongens. Fantastisch dat je hier zit om met ons dit feestje te vieren. We zien Münstergelen in de delegatie binnen staan. Geweldig, boeiende bronnen zo binnen. En dan zo met muzikanten en zo instrumenten met muzikanten dat horen. En in de tussentijd wordt hij het beursje vastgemaakt. Wat is voor gemisseerd? Brett, het beursje. En doe best, Joey. Voor beginnen eens met Brett, wat dacht je nou van? Ja, hier hebben we wachten. Notaris, advocaat. Gewoon alle ogen zijn gericht op het beursje van Brett en vertellen aan van 5, 4, 3, 2, 1 en zwangelen. Oh, kindergarten. Ja, ze hebben hem in de heen. Dit is de man die de vereniging moet redden, want als je het van Brett aan een worstje moet hebben, wordt het het niet. Hebben we eens even zware vrucht? Nou joh. Hoeveel tijd hebben we op de teller staan nu? 36, dus je kunt al niet meer winnen. Ik heb inside information. Er zit nu gemiddeld 1 zus en immers wat onder de 10 seconden zou kennen. Ja, we gaan nog van 5, 4, 3, 2, 1, go!